Nou dat vorig jaar het beugske Houtumse woord en uitdrukkingen van de Henk van Jos Kramers verscheen, is het nu tijd voor aanvullingen in woord en beeld. Start reis de af naar Houtum. Jos Kramers, auteur van het beugske Houtumse woord en uitdrukkingen, dat is precies een jaar geleden verschenen. Nu kom in deel 2, was ik het vergeten? Nou, ik had dat vorig jaar al direct, geloof ik, op de presentatie zelf al gezegd, van dat ik de eerste 3 bladzijden alweer klaar had van het volgende beugske. En dan ben ik op doorgegangen. Ik heb natuurlijk ontzettend veel beuk doorgesnuffeld, alles eruit gehaald, wat ook op het Houtumse sloeg, omgezet naar het Houtumse dialect hier. Maar het ganse is denk ik toch wel begroos bij de pap. Het is in 1974 is hij gestorven. Toen had er al in een oude klapper, god weet wie veel woord, van de Koel of van het Frans of van Beegterwoord. Ik had verhalen van Beeg allemaal verzameld in zo'n oude klapper. Een jaar of 30 daarna kreeg ik bezoek van afvaarding van heemkundevereniging Bicht van Beeg. En die vroeg of ze de klapperens mogen hebben. Ze gingen hem kopiëren en misschien in de eigen vereniging uitbrengen. Dus dit beukje geworden, Beegter sprak. En dat wordt dan in de vader de beginwerk gedaan heeft van dat beukje en later de uitgewerkt of heemkundevereniging Bicht. Het wordt een fijne avond. En er zijn ontzettend veel beukjes verschenen, uitgegeven. Er zijn een paar publicaties over geweest. Je vertelt datgene wat de pap heeft gedaan voor zijn geboortedorp, heb je gedaan voor Houtum. Weliswaar niet de geboortedorp, maar waar wat je groot deel van je leven doorgebracht hebt en opgegroeid zit. Wat is er zo speciaal aan het Houtums dialect? Ik denk dat ieder dialect is bijzonder. Als ik zo'n woord pak, die weer je zeggen, die weer in boren weer gedangen is uitgesproken. Je gaat een man gezegd, of een kutteke of een man of een man of zo. Er zijn altijd dialecten, zijn streektalen die ja, per dorp kennen verschillen. Al is het maar een paar honderd meter wie het kent, anders uitgesproken kan worden. En omdat nog nooit een dialectwoord in dialectboek in Houtum is verschenen, heb ik bij mezelf een keer gedacht van waarom zou ze het in één keer gaan doen. En dit jaar ook heb ik er unieke woorden bij die in geen enkel dialectwoordenboek gestaan. Dat vind ik wel leuk dat dat hier in Houtum dan naar boven komt. En dat nu beukje dat ziet er een drukproef zo uit. Houdt een dialectbeukje, aanvullingen in woord en beeld. Natuurlijk ook beeld. Jullie willen ook gaat zien, dat moet leuk uigen. Moet er leuk uitzien, niet veel theorie en alles erbij. Ik heb foto's bij gedaan, ik heb anekdotes, andere verhulkens om het lezen nog wat meer te stimuleren. Ik heb heel veel leuke pentekeningen gekregen van en Willem Hofhuizen, Maastricht, een kunstenaar die een tijdje geleden al gestorven is. Maar ik heb gevraagd aan zijn zoon of die mogen gebruiken. En Domien Hofhuizen heeft dat goedgekeurd. En het geldt over andere verhalen die ik erin heb. Uiteraard met toestemming van de auteur heb ik die mogen plaatsen. Daar. Ja, de opbrengst van het boekje heeft Jos beschikbaar gesteld voor Hospice het Bronnenhof in Born. Kunt je daar eens wat meer over vertellen? Ja, het hospice in Born dat is geopend in 2012, dus nu een dikke 3 jaar geleden. Is eigenlijk door een aantal mensen hier in Houtum is dat idee opgevat om een hospice hier in de buurt te gaan oprichten. De capaciteit voor dat soort voorzieningen die wordt te gering. Dus een aantal mensen hebben zich bijeengepakt en zijn gaan zoeken naar een locatie, zijn gaan zoeken naar financiering en zijn gaan zoeken naar sponsors. En dat is uiteindelijk gelukt door de aankoop van het oud klooster achter de kerk in Borg. Dat is helemaal verbouwd en dat fungeert sinds 2012, sinds eind meer 2012 als hospice. Met name hier voor de regio, maar in feite is iedereen welkom. De doorgebroek van wilt maken als er plaats is. Frits Keuvelaan, het initiatief voor het hospice is gekomen vanuit Houtum. Ligt daar ook een beetje de link naar het beukje? De link naar het beukje, nee. Ik wil natuurlijk het overhouden aan het beukje, want ik hoef dat geld niet voor mezelf, want ik heb geld zat. Heb ik gedacht van welk doel zou ze ervoor pakken? En ik vind dat een heel schoon doel om die 80 vrijwilligers ongeveer die er zijn voor het hospice ook een keer eens wat extra's mee te geven. Op vrijdag 20 november vanaf 7:30 wordt het beukje gepresenteerd tijdens een Houtumse avond in gemeenschapshuis De Oshow. De voorlopige opbrengst wordt aangeboden en daarna is de bühne vrij voor Houtumse artiesten. De avond is vrij toegankelijk. Voordat de daffabriek in
1967 in Houten auto's ging maken. Toen schreef Albert van Schloen, jaargang 1918 tot 2002, dit sonnetje. En dat noemde hij het Houten sonnet. Het houdt zich verstoken achter bomen en heggen. De meisjes speelden in de allee. Alle moeders beken zelf de weggen. En de koe lepen in de wei. Het houdt zich verstoken achter bomen en heggen. De boeren werkten op de hei. De hoender kakelde, ze gingen liggen. En de jongens vuisten in het gelei. Maar ze hebben het toch gevonden. Hoe vreugd het koren wordt gebonden, sterven lenje biedt kisteel. Ze hebben het hem toch gevonden. In plaats van veiliger, industrie. Gelukkig, we hebben nog ons harmonie.